Hallo allemaal, ik sta weer op mijn favoriete plekje in het bos. En jullie denken, wat stond hij nou te doen? Zo, te luisteren. Ik stond te luisteren, want ik hoorde ergens in de verte een specht. En laat het nou net het beest zijn wat we vandaag gaan tekenen. Want Sabine die had gevraagd van, er zit al een beest in mijn tuin. En waaronder een specht. Zo, een specht. Nou, kun je die tekenen? Natuurlijk Sabine, voor jou altijd. Dus we gaan een specht tekenen. Een specht is natuurlijk zo'n vogel. En die op bomen zitten hakken. Want onder de schors van de bomen zitten allemaal lekkere beestjes. En die lust die. En die eet je op. Ja, maar ze snavel zo. Tuk, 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 tuk. En dan zou je zeggen van, krijg je heel erg een hoofdpijn. Maar, zover ik weet, dan zit er achter zijn snavel, bij zijn schedel, zit een soort demping. Waardoor hij geen hoofdpijn krijgt. Ik bedoel, als ik met mijn hoofd tegen een boom ga slaan, dan krijg ik hoofdpijn. Dus ging niet op. Maar een specht kan dat. Ja, bijzonder hè. Bijzonder hè. Wat dieren allemaal kunnen. Dus, een specht is hartstikke leuk. Een specht in je tuin is natuurlijk ook hartstikke leuk. Toen zei hij natuurlijk de hele dag een beetje zitten hakken op die boom. Toen word je natuurlijk een beetje net te gek van. Maar als het zo is, dan hoor ik het wel van Sabine. Het zal wel meevallen, denk ik. Hè. Dus een specht. Een specht. Deze specht gaan we ook weer simpel tekenen. Want houden we het wel een beetje simpel natuurlijk. Anders kunnen we hele moeilijke dingen tekenen. Maar als jullie het niet na kunnen tekenen, mijn film is natuurlijk ook helemaal geen nut. Dus deze specht gaan we tekenen met hoofdzakelijk driehoeken. Ha, driehoekjes en halve cirkels. Meer niet. En een hele cirkel voor zijn ogen. Dus dat gaan we doen. Hebben jullie je pen en papier? Nou, ik wel. Kijk. We gaan tekenen. Let op. We beginnen met zijn snavel. En dat is een driehoek. Maar we tekenen maar twee zijden van de driehoek. Let op. Doen we zo. 1, 2. En dan zit je aan de andere kant ook een driehoek. 1, 2. Dat is de snavel. Zo kop. Erachteraan. Driehoek. En een halve cirkel. Tadaa. Zie je het? Schiet erop, hè? Begin dan gelijk met zijn oog. Gewoon omdat het kan. Let op. Cirkeltje. Cirkeltje. Kijk. En dan weet jij van, dat is zijn kop. Leuk, hè? Zijn lijf. Ook een driehoek. Maar, let op. Ook deze is weer apart. We gaan eerst een hele lange lijn naar beneden doen. Kijk. Helemaal zo. Dat wordt zijn lijf, zijn rug en zijn staart. Gaan we hier zo tot hier. Kijk, dat is een beetje een halve driehoek. En dan plakken we een driehoek er vast. Tada! Dan heb je zijn lijf. Simpel hè? Zijn maar drie lijnen. Ja. Het leven kan zo simpel zijn. Oh ja. Ja. Breek me de bek niet open. Goed. Zijn vleugel. We beginnen met een halve cirkel. En dan natuurlijk weer een lijn. Hoppatee. Vleugel. Staart. Gaan we even iets spannender maken. Staart is een dun streepje. Staat nergens op. Hoppa. Nou. Dan wil bijna een specht. Ja, een specht als ik zo valt natuurlijk van de boom. Want ik heb geen poten. Poten. Let op. We beginnen met een driehoekje. En dan nog een driehoek. Dat is de spechtmanaan die je daar hoort. Ja, tot zover. Kijk, en dan natuurlijk heeft hij van die klauwtjes waarmee hij zich vasthoudt. En dat zijn ook gewoon driehoeken. Nou, potverdikke mijn jongens. Kijk eens, een specht. Een specht. Nou, alleen een beetje de boom tekenen zo. Laten we zo. Kijk zo. Zo. Kijk, dat doe je zo. Teken een beetje een boom. Een specht aan de boom. Kunnen we er inkleuren natuurlijk, want een bonte specht die heeft, ja hij is zwart-wit en een beetje rood, dus zo bont is hij niet. Maar die heeft een hele kenmerkende tekening, zoals ze dat noemen. Maar die weet ik even niet uit mijn hoofd, dus die kan ik even nu niet tekenen. Maar als je gewoon even googelt, want jullie zitten toch allemaal op je mobiel, hè, kun je het zo vinden hoe dat eruit ziet. Kun je hem helemaal inkleuren en dan kun je hem, maar waarom zou je hem niet gewoon hele bonte kleuren geven? Wat is dat? Godverrekening een bonte specht. Ja toch? Het is jouw tekening, dus jij mag ermee kleuren en doen wat jij wil. Dus, maar zo weer de eerste specht. Leuk hè? Nou, veel plezier ermee. Tot de volgende keer. Doei doei!